In het Limburgs Museum is een tentoonstelling gestart onder de naam Erotiek voorbij schoonheid en schaamte. Nou, dat klinkt nogal uitnodigend en u hebt de tijd tot en met 4 januari, een hele periode dus, om naar Venlo te komen. Een tentoonstelling over erotiek, dan denk ik bij mezelf, ja, misschien dat de helft van de tentoonstellingen in heel de wereld wel min of meer over erotiek gaan. Wat is daar nog bijzonder? Nou, we hebben zelfs werken van Gustav Klimt, de Weense kunstenaar, die heeft gezegd, alle kunst is erotisch. Kijk. Oftewel, alle kunst is erotiek. Maar we laten het ook een beetje aan de beschouwer zelf over hoe je dat ervaart. Dat is denk ik ook een beetje de insteek van de tentoonstelling. Want sommigen denken misschien bij erotiek aan seks, maar seks is toch heel wat anders. Erotiek is juist, het gaat meer om het flirten, om het verborgen, om een beetje dat mysterieuze, om de aantrekkingskracht, de appeal. Dat zijn allemaal termen die heel erg bij het erotische passen. En dat laten we eigenlijk ook in de tentoonstelling zien door middel van schilderijen, tekeningen, beeldhouwwerken, foto's, noem maar op, video's, heel divers. Van alle tijden, van middeleeuwen tot aan nu. Ja. Want vroeger had je ook erotiek, niet alleen nu. Hè? Zeker, zeker. En sommige mensen denken dan ook van, wat moet het in het Limburgs Museum? Ja. Maar we zitten natuurlijk nu wel in het katholieke zuiden, tenminste voor zover mensen nog katholiek zijn in het zuiden, wat natuurlijk ook steeds minder wordt. Maar de kerk heeft natuurlijk ook altijd wel een grote stempel gedrukt op het leven van veel mensen. Het bestuur kwam langs om te vragen of er niet nog een volgende boreling eraan zat te komen. En tegelijkertijd zie je ook als je in de Bijbel goed leest, bijvoorbeeld het Hooglied, dat er ook wel weer gesproken wordt over de liefde voor God en bijna een soort lichamelijke liefde. Dus het is altijd een soort dilemma geweest voor mensen in het katholieke gebied. Maar was dat dan anders dan bijvoorbeeld in het protestantse gedeelte van het land? Nou, wat vooral anders was, denk ik, dat in heel veel kerken en kloosters en kapellen hingen natuurlijk heel veel afbeeldingen. En wij laten ook een aantal afbeeldingen zien van heiligen en martelaren, die dus met ontbloot lichaam ook natuurlijk, het was bedoeld om emotie op te wekken bij de beschouwer. Maar tegelijkertijd misschien zowel bij de maker als ook degene die daarnaar keek, naar zo'n naakt lichaam, ook wel erotische gevoelens kon opwekken. En met zo'n titel erotiek, of op zijn minst het woord erin, ja, dan zou ik denken, als vanzelf staan de mensen dan aan de poorten te dringen om te komen kijken. Ja, dat zou wel heel fijn zijn, want uiteindelijk willen we natuurlijk dat mensen ook zeg maar zelf nadenken over de thematiek die hier geboden wordt. En voor zichzelf misschien ook een beetje, als ze dat al nodig hebben, houvast hebben. Soms is het humoristisch met een kwinkslag, anderzijds is het best wel serieus. We hebben het bijvoorbeeld ook erotiek en de dood. Dat is best een zwaar thema. Maar als dicht bij elkaar misschien toch? Ja, zeker dicht bij elkaar. Je had het al in de middeleeuwen bij mystici, zoals dat genoemd wordt. Mensen die echt gepassioneerd waren van het geloof en bijna een soort lichamelijke verbinding met het goddelijke zochten. Maar je ziet het ook bijvoorbeeld in een term als la petite mort, dus de kleine dood, wat synoniem is voor een orgasme.